rolling with the waves. Let them crash down on me. And you showed me the way. The best things in life are free. We didn't know that it was magic. Wow. Jullie weten dat het in de keuken één dikke chaos is. Het is meer vleeswaren bakjes dan wat anders, maar dat doet er niet toe. Maar ik moet wel even weer schoonhalen, nou, dacht ik zo. Dus ja, dat gaan we straks ook even doen. Ze komt net weer van buiten. Ze is een tijdje buiten in de tuin aan het drannen geweest. En dan komt ze binnen en heeft ze het koud en dan wil ze even bij vrouwtje zitten. Totdat ze het warm heeft, hè? Ja. Maar ik kom hier ook weer even terug. Hele goede middag, lieve vrienden. Ja, het is alweer 3:20. En we leven op zaterdag de 22e van de 4e 2023. Ja. De titel had ik geen schoft als je zelf stil zit. Nee. Nou, ik heb lekker lang op bed gelegen. De reden daarvan, dat wil ik jullie best vertellen. Nee, ik ben niet ziek of zo. Nee, totaal niet. Maar ik kon vannacht niet slapen. 7:30. Was ik nog wakker, ben ik nog naar de wc geweest en daarna ben ik pas in slaap gevallen. Ja, en dat doe je al lekker een lange reuk. En ik was 12:00 weer wakker en dan, twee lieftallige hondjes die willen stoeien, die willen spelen. Ik had ze al wat vanochtend uitgelaten in de tuin voor die tijd en dat ik ook naar de wc moest. En toen zijn we nog weer eventjes, hebben we dus weer geslapen en daarna zijn we gaan spelen en gaan krullen. Eerst de een, dan de ander en toen allebei tegelijk. Ja, dan word je weer moe en dan moet je toch weer even liggen. Niet dat ik geslapen heb, maar ik heb wel weer gelegen, want ik was gebroken. Ja, mijn lichaam wou even niet meer. Dus ja, dan blijf je maar even liggen tot ik weer wel wil. Ja, we hebben een leuke ochtend gehad met z'n drieën. Ja, nou, ik kan de halve niet vergeten, want die kwam er ook even bij. Ja. De zon die scheen, maar ze is verdwenen helaas, ja. En dat is minder, want het regent nu. Terwijl de Google Hub boven zei dat het bewolkt zou zijn, dat de bewolking lange tijd zou blijven hangen vanwege de mist ook, maar over regen had ze het niet. Ik denk, ja hallo, waar hebben we het over? Waar ben jij? Ik denk dat die nog achter de... Nee, die, ja, die ik eten gegeven is of zo. Die heeft al eten, meneertje. Ja, dus ik ga weer even kijken. Want buienalarm had gelijk, maar Google had niet gelijk. Nee. Dus ja, dan ga je dit keer maar op buienalarm af. Zo simpel als een bruine boon. En die geeft dat aan. Ja, en dan zal ik naar de ander. Ik heb er nog één, daar werkt ook het weerbericht op de televisie mee. Die heeft dit. Maar, dan doe ik hem even weg, laat ik het jullie even zien. Ja, er is nog geen plas. Het regent en daar is mee gezegd. Dus ja, ik doe mijn regenpak maar wel aan. Dan kan ik altijd mijn capuchon op doen. Ja, dat liep me niet strak plan. Dus ja, dat gaan we zo meteen doen. De meisjes uitlaten. Nee? Ja, leg er weer eentje op de box. Nee? Waarom moet je nou daar toch liggen? Hé? Waarom moet dat toch altijd? Je hebt toch een mand? Echt, dacht ik, veel lekkerder. Ja, het is wat jij wilt, ook kind. Ja. En die ligt lekker daar. Hé? Elwin. Hallo, hallo. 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 Hé, grote meid.
Oeh, even uitrekken. Even uitrekken. Oei, oei, oei. Heel lief. Jij. Zeg me, ja, ik ben lief. Maar die is ook lief hoor. Rijka is ook lief. Ja. Echt waar, hè? Ja. Dat meisje is ook lief, hè? Ja. En die is ook zo lief, hè? Ja, mijn ragenbolletje. Hé? Ja, Willy, die moet jou maar gebruiken als je stofragen wil. Ja, zet ze jou op een stoeltje en een stoeltje daar een steel aan. En dan jou vastbinden en dan voilà. Hé? Ja, toch? Nee, hè, doe me niet, hè. Nee, kind. Nee, hè, daar ben je lief voor. Ja. Ben je niet helemaal happy? Jij bent niet happy. Nee. Dat is aan jou te blik te zien. Ja. Nou ja, ik kan er niks doen. Nee. Dus, ja, dat dus. Nou ja, we gaan er al lekker even eruit. En wanneer het weer droog is, dan ruim ik die tuin wel weer op. En dan komt het allemaal wel weer goed. Ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet ze. En geniet gewoon weer een beetje met ons mee. Ja, we waren weer thuis door de regen. Maar dat ik op het laatste stukje bezig was, werd het droog. Ik denk, ik moet eerst mijn capuchon aan, want ik stik in dat ding. Hé, ja, oh ja, joh. Hé, mijn grote meid, hè. Ja. En Rijker, die is daar, die heb ik ook al afgedroogd. Want ze wou niet eens naar buiten, ze wou niet lopen. Maar ik denk dat ze toch opgeknapt is door de buitenlucht. Hé, ja. En ik heb koffie voor me staan. Nou ja, en jullie weten, ik ga jullie even omdraaien. Ja. Jullie weten dat het in de keuken één dikke chaos is. Het is meer vleeswaren bakjes dan wat anders, maar dat doet er niet toe. Maar het moet wel even weer schoon allemaal, dacht ik zo. Dus ja, dat gaan we straks ook even doen. Ga eerst van de koffie genieten. En dan gaan we dat doen. Ja. Dus we komen gewoon straks weer terug als het netjes en opgeruimd is. Ja. En dus, komt allemaal goed. Ja, en de tafel moet nodig, maar daar heb ik het straks niet voor. Nee. Dat gaat me nou niet lukken met die rug van mij. Nee. Hè? Madame? Rijka? Ja, het is weer droog. Hé, het is weer droog, hè. Ja. Ragenbolletje. Vrouwtjes, ragenbolletje. Hé? Ja, allemaal, hè, allemaal rare bolletjes. Hé, wilde breastpoppie. Ja, die is wat, hè. Wat is er dan? Rijka. Dat is mijn pootje. Ben je naar buiten? Wil je naar buiten dan? Jij ook? Tomme? Nee, jij niet. Waarom doet hij het niet? Ik wil inzoomen en dan doet hij niet. Waarom doet hij het niet? Ah, nou ja.
In die boom zitten de merels. En dan wil je niet zakken en niet weer uitzoomen. Nou zeg. Zo ja. Nou, het is goed bewolkt hier. Nou ja. Kom hier naar binnen, schat. Ik heb de deur open dicht. Want zo warm vind ik het nou ook weer niet. Ja, zo warm is het niet, schatje. Nee, waar ben je nou? Hoe loop je helemaal omheen? Hoe daar? Maar in ieder geval, ja. Ik zeg gewoon, ja, draai met dat ding. Zo. En weer neerzetten dat ding. En ik zeg gewoon, geniet. Met alles wat jullie doen. Maar geniet ook met ons mee. He? Ja, ze is het koud, lieve vrienden. Ja. Ze komt net weer van buiten. Ze is een tijdje buiten in de tuin aan het drannetje geweest. En dan komt ze binnen en heeft ze het koud. En dan wil ze even bij vrouwtje zitten. Totdat ze het weer warm heeft. He? Ja. Maar ik kom hier ook weer even terug. Om een vraag van onze Mirjam Eleveld, mijn Facebookzusje, die had weer een paar vragen onder mijn video van gisteren gezet. En daar kom ik op terug, daar ga ik nou even antwoord op geven. En eens even zien, ze vraagt, wat was ooit jouw favoriete sport of nog steeds om naar te kijken via de televisie? Ja, ik ben een stijve horlepiep en ik heb het zelf nooit gekend. Ik ben één keer was ik bezig te leren en toen lag ik onderuit en had ik gelijk mijn ellepijp op twee plekken gebroken. En dat is schaatsen. Ja, en dan niet het normale schaatsen. Ja, oké, okay. In de natuur. Maar dat gebeurt niet meer. De Elfstedentocht. Ik hoop van ganse harte dat ik dat nog ooit een keer mee mag maken om dat te zien op televisie. Maar dat vind ik gewoon magnifiek. Ja, de Elfstedentocht. In Friesland uiteraard. Daar mag ik graag naar kijken. Dan zit ik er ook voor. Dan zal je mij ook nergens zien. Wat dan ook. Ik ben dan thuis voor de buis. Met koffie erbij en van tevoren al broodjes klaargemaakt. En dan zal ik ook geen warm eten. Nee, ik zit voor de buis. Ja, maar in ieder geval wat ik ook mooi vind aan schaatsen, dat is kunstschaatsen. Zowel solo, zowel duo. Dat vind ik gewoon prachtig mooi ook. Ja, helaas, ik kan het zelf niet. Nee. Dan vind ik ook, dat mocht ik vroeger zelf wel graag doen, dat was op de ongelijke brug met gymnastiek. Ik heb ook op gym gezeten buiten de school om. En dat was dan de ongelijke brug, dat mocht ik graag doen. Ja, nu kan ik het dus niet meer. Nee, helaas. Maar in ieder geval, dat zijn een van de twee van mijn favoriete sporten. En de rest... ja, dat kan maar gestolen worden. Ja. Voetballen? Nee. Dat zijn zoveel gekken die lopen achter een bal en die geven een bal een schop. Maar meestal gebeurt het ook dat ze elkaar een schop geven dat ze in het ziekenhuis belanden. Nou, nee. Hoeft voor mij helemaal niet. Nee, ja. Nee, ja. Nee.
Dus ja, en dat is gelijk ook. En heb jij vroeger ook aan sport gedaan? Nou ja, dat was gymnastiek eigenlijk. Verder, ja, van school uit had je ook die sportdagen. Dat moest je dan aan meedoen. Nou ja, dat was niks voor mij. Nee, dat was helemaal niks voor mij. Maar ja, ik heb wel dan 's avonds op gymnastiek gezeten. En dat vond ik gewoon wel leuk. Enkel de ringen, dat lukte me weer niet. Ik vond het wel leuk om te doen, maar om het echt goed te doen, dat lukte me niet. Dan was ik beter op de ongelijke brug. Ja. Dus ja, dat dus, lieve schat. Weet je dat ook weer? En kom maar op met je volgende vraag, want ik heb nog gelijk eigenlijk twee achter elkaar gedaan. En ja, kom maar op, lieve vrienden. Ook jullie mogen het best doen. Ja, kom op met die vragen. Ik wil vragen hebben. En is het niet over mezelf? Dan vraag ik dan over mijn diertjes. Zoals over Kandaf en over deze kleine dame. En die grote dame daar op de bank. Ja, kom maar op. Hè? We willen wel vraagjes hebben, hè? Ja, en dan gaan we het beantwoorden, hè? Ja. Ja, waarom niet, hè? Ja, helemaal goed. Hé, liefie? Ja, wil je eruit? Wil je eraf? Of wil je blijven zitten? Mag ook. Ja, blijf je zitten. Oh, mag allemaal hoor. Ja, je kan alle kanten op. Nee, wat gaan we doen? Moet die weer af? Zo, dan kan die ook weer af. Heb ik niet nodig. Nee. Nee, nog niet. Dus ja, ik zou zeggen, lieve vrienden, ik ben laat, want ik had nergens zin in en ik was lui en dat had ik ook al verteld. Wel weten jullie al dat ik, ja, dat heb ik ook gedaan. Ja, dat is ook helemaal brandjes schoon. Ja, enkel de meiden, die hebben net allebei vleesje gehad, dus ja, dat is weer wel omgespoeld, maar dat moet natuurlijk, hè. Dus ja, het is allemaal weer schoon. De vaatwasser is net klaar. Dus ja, dat dus. En dan ga ik wel lekker even een hapje eten. Hè? Dan gaat vrouwtje een hapje eten. Eerst zijn de meisjes aan de buurt. En mijn kereltje. Ja, die heeft ook al gehad. En nou is vrouwtje aan de beurt. Hé? Jo? Echt waar? Ja. En het zonnetje schijnt weer. Terwijl, ja, het loopt ook weer langzamer al. Moet je nou weer naar buiten? Je bent warm geworden en dan moet je weer naar buiten? Ja, moet je zelf weten hoor. Doei, ik vind het koud. Want warm is anders. Hé? Joh? Ja hè, Elwing? Ja hè, het is koud hè, meisje? Ja. Ja, warm is anders, echt waar. Maar ja, die is gek. Knettergek. Dus kan er ook niks aan doen. Dat ze dat is. Ja, dat gaat weer gesloten worden. En daar hebben meneertje Kandalf met zijn gemekker. Ik vergeet de vragen weg te halen. Maar ja, komt wel. Eerst Kandalf eventjes erbij halen. Ja, dat was meneer. En nou, wil je nou nog naar buiten? Oh, is dat zo? Ja? Maar dan moet je even wachten. Ik moet even mijn deken kwijt. Zo. Moet jij naar buiten? Nou, je mag hoor. Het is lang al licht, dus het mag. Ja? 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 Even naar de kant dan. Kan ik een raam open doen? En moet ik de haak hebben? Nou, toedeliedokies. Doei doei. Doei doei. Doei doei. Hé? Hey. Ga je niet doei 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 doen? Hij komt er niet eens meer uit. Ga je niet doei doei doen? Boefie.
Zo, die is eruit. Ja, die is weer naar buiten. Waar de vogeltjes fluiten. Zoals jullie allicht hoorden. Ja, nou ja, ik ga lekker voor mezelf zorgen. Van, ik denk, ik ga lekker patatje eten. Ja, ik zin in. Gewoon ordinaire patat. Uit de oven. Nog gezond ook. Dus ik zou zeggen, geniet ze. Geniet een beetje met ons mee. Doei, doei. Ja, lieve vrienden, we zijn weer even bij elkaar. Ja, nou, hier. Elwing die zit naast me, ja. Oh, gaat er nou bij liggen. En Rijke ligt in het hoekje. Op de bank, bij de televisie. Maar we gaan lekker lopen. Ja, het is 0 uur 47, dus kwart voor 1, zeg maar. Er staat nou een vlog te uploaden naar de computer toe. Als die klaar is, kan ik hem naar YouTube brengen. En dan is dat ook weer gebeurd en klaar. Ik ga lekker mijn meisjes even uitlaten. Hebben we dat maar weer gehad. Ik hoop dat ik de hele ronde kan doen. Jullie zien al, wat doet ze nou weer gek. Ja, ik heb steken in mijn linkerbeen. Aan de binnenkant, op de hoogte van mijn scheenbeen. Maar dan aan de binnenkant. Hier hoog. Ja, de hoogte. Hek steken. En die steken die gaan mij niet vertellen wanneer ze gaan steken. Nee, ja, zie je het dan. En dat doet heel veel pijn. Ja, en ik heb even gegoogeld dat dat heeft met reuma te maken. Maar ja, ik heb de tijden hekken gelast van en dan begint het weer eens. Dan weer hier, dan weer daar. Tijdje terug hak het in mijn knieën. Ik heb het slofje gekocht. In mijn knie gedaan, want daar heb ik in het verre, verre verleden al injecties in gehad in allebei de knieën. Heeft met reuma en slijtage te maken. Dus ja, ik ga er vanavond, tenminste vannacht, als ik naar mijn bedje toe ga, daar ook het zelfje op smeren. Kijk of dat helpen wil. Ja, maar ook ik heb het nu koud, maar dat komt ook, ik heb de kachel al uit. Ja, maar buiten is het nog kouder. Dus ja, ik ga me lekker even goed aankleden. En dan zeg ik alvast welterusten, mooie dromen. Morgen is het zondag, wie naar de kerk toe gaat. Een hele mooie, fijne, liefdevolle kerkdienst gewenst. Geniet ervan. En ja, gezond opstaan natuurlijk. Dat had ik geloof ik al gezegd, wat weet ik ervan. Maar in ieder geval... Ik zeg, God houdt de wacht. En dat weten we allemaal. Vooral degenen die wakker zijn. Die weten dat God over ons waakt. Dus ik zeg, tot aan de andere kant van de nacht. Things in life are free.